We hebben hier de nieuwe Opel Astra bij ons, de Astra L voor de kenners. Nu, die verschilt in zowat alle opzichten van zijn voorgangers. Om te beginnen uiterlijk, hij heeft een veel expressiever design dan vroeger. Maar ook onderhuids, want hij staat op een totaal ander platform, namelijk van de Stellantis groep. En vandaag gaan we eens bekijken of dat ook een verbetering is. Wil je meer tests lezen en op de hoogte blijven van het laatste autonieuws, bezoek dan onze website autogids.be. En dan gaan we nu over naar Hans, die ons meer vertelt over de nieuwe Opel Astra. Ja, de vorige Opel Astra's waren zeker geen slechte auto's, maar er waren wel generaties bij die een beetje het automobiele equivalent van een muurbloempje waren. Ja, inderdaad. En deze nieuwe heeft dan toch een beetje meer diva-trekjes gekregen, zou ik zeggen, want hij ziet er wel iets hyper uit. Ja, dat klopt. Ja, hij ziet er een stuk flitsender uit. Hè. Opel heeft op dat vlak wel wat schwung gevonden, eigenlijk. Mm-hmm. Ja, je ziet dat nieuwe gezicht van Opel, ik vind dat wel een sterke signatuur. Dat is hier met dat zwart paneel. Hè. Hier, dat valt zo niet op, omdat heel de auto is natuurlijk zwart. Maar eigenlijk, stel dat je een rode hebt of een gele, ook dan heb je hier dat zwarte paneel. Ja. En dat wordt dan geflankeerd hier door die koplampen met die haakse ledstroken, wat dat een beetje verwijst naar de Manta van vroeger. Ja. Hier zitten nu koelsleuven in, maar op de hybrides bijvoorbeeld zijn dat volledig zwarte panelen. En dat heeft echt wel smoel, eigenlijk, vind ik. Ja, het is een gezicht dat ze eigenlijk op de laatste Mokka al geïntroduceerd hadden. Hè? Inderdaad. En de Crossland heeft dat ondertussen ook al Crossland overgenomen. Ook, ja. Ook iets wat dat een beetje typisch is voor de huidige vormtaal van Opel. Je hebt hier een nerf die vertrekt over de motorkap en die loopt helemaal door tot achteraan. Enfin, die loopt niet door over het dak, maar achteraan komt dat terug in het derde remlicht bijvoorbeeld. Wat daar eigenlijk ook nog mee die centrale lijn volgt. En op het stuur zie je daar eigenlijk ook verwijzingen af en toe. Ja, Opel heeft ook redelijk breed uitgezette wielkasten op de auto gezet. Op een zwart exemplaar zie je dat nu ook weer niet zo sterk, omdat de schaduwen hier niet op spelen. Maar dat geeft de auto toch ook wel van een stoerdere pose. Hij is bovendien ook breder en lager geworden, 5 centimeter breder, 5 centimeter lager, dus dat geeft hem ook altijd sowieso meer een gespierd voorkomen. Dus, maar in de lengte is het wel hetzelfde gebleven tegenover de vorige? Het is 4,37 meter, dat is net hetzelfde als de vorige. Ja, er zitten nog wel wat leuke details in wat design betreft. Bijvoorbeeld hier, achter het achterste zijruitje, dat is eigenlijk een verwijzing naar de Cadet van vroeger, inderdaad, de Cadet van weleer. Ja. Toen waren dat luchtsleuven. Ja. Nu, dit is gewoon een sierstuk eigenlijk. Hè. En misschien ook wel interessant om aan te stippen. Deze auto deelt zijn basis met de Peugeot 308. Hè. Mm-hmm. En wat Peugeot op dat platform eigenlijk, op dat EMP2-platform, wat ze daar wilden bereiken eigenlijk, was een beetje een langere, vlakkere motorkap. En dus de A-stijl wat verder naar achter op het chassis zitten. Het zijn nuances hoor, maar dus ze hebben dat platform daarvoor verbouwd en je ziet ook bij de Astra heeft dat eigenlijk hetzelfde effect. Dus die opbouw is dezelfde, met ook een langere, vlakke, brede motorkap. Veel meer dan die wat stompere neus van vroeger. Ja. En dat geeft ook wel een zeker... Maar ondanks dat hem dus op hetzelfde platform staat als de Peugeot 308, kunnen we toch wel zeggen dat hem wel een eigen karakter heeft. Ja, het heeft echt wel zijn eigen gezicht. Hè. Het is ook daarmee dat Opel zich wat moet onderscheiden nu binnen de Stellantis-groep natuurlijk. Ja, inderdaad. Ja. En je merkt ook wel dat ze die vrijheid een beetje nemen of krijgen in elk geval. Veel meer dan vroeger in het General Motors tijdperk. Ja. Nu in de schoot van Stellantis. Om een voorbeeld te geven, de ontwerpbureaus van Citroën, Peugeot, DS enzovoort zitten eigenlijk allemaal een beetje samen in Parijs onder dezelfde eindverantwoordelijke. Opel heeft zijn ontwerpstudio nog steeds in Rüsselsheim, in de historische thuisbasis. En zij moeten ook minder verantwoording afleggen, zal ik maar zeggen, naar Parijs toe. Zij krijgen echt wel meer vrijheid. En dat is iets wat ze ook niet onder stoelen of banken steken. Vroeger in de Amerikaanse schoot, zal ik maar zeggen, wel eens frustreerde. Maar dat ze nu echt wel veel meer hun ding mogen doen. En ik vind het resultaat is er wel naar. Zeker, zeker. Dus het komt er eigenlijk een beetje op neer dat de basis Frans is, maar de verpakking is nog altijd Duits. Zo zou je het kunnen zeggen, ja. Het is misschien nog wel interessant om het even in herinnering te brengen, hè, de recente geschiedenis van Opel. Want die was nogal turbulent. Zij waren dus altijd het grootste deel van de 20e eeuw in Amerikaanse handen, General Motors. Hm.
gigantische groep, lang de grootste ter wereld, maar nu al lang niet meer. In 2017 zijn ze dan verkocht aan PSA, dus Peugeot Citroën heeft Opel in huis genomen. En PSA is dan vervolgens 2 jaar later, in 2019, gefuseerd met Fiat Chrysler, dus met FCA. En die gigantische fusiegroep is dan eigenlijk omgedoopt tot Stellantis, dus hedendaagse Stellantis. Dus zodoende is Opel een zustermerk van zowel Citroën als van Alfa Romeo, Maserati, Jeep, Chrysler. Ja. Het is een heel allegaartje bij elkaar. Ja. En dus zodoende is ook de vorige Astra stond nog op een General Motors platform. Deze Astra staat op het 1P2 platform van het voormalige PSA, dus van de Peugeot 308 enzovoort. De derde generatie van dat platform, net als de 308, de DS4, de Peugeot 408. En die derde generatie van dat platform is eigenlijk een beetje omgebouwd om niet alleen plug-in hybride aandrijflijnen te kunnen dragen, maar ook volledig elektrische. Dus er is ruimte in het platform voor een grote batterij. En dus de grote, in grote lijnen is dat platform daar volledig voor aangepast. Ja. En voilà, ja, de nieuwe Astra, een volledig nieuwe wereld eigenlijk voor Opel. Ja, absoluut. Ja, dus het is niet geheel onlogisch dat ook de motor dan van PSA komt. In dit geval is dat de 1.2 driecilinder, ja. De PureTech in PSA-termen. Bij Opel heet hij gewoon 1.2 turbo. Ja, inderdaad. Dus de 1.2, dat is de enige benzinemotor die je kan krijgen, die kleine driecilinder. Ja. Met 110 of met 130 pk. Mm-hmm. Dan is er ook nog een goede oude diesel, 1500 van 130 pk eveneens. En dan de krachtigste versies zijn plug-in hybrides. Ja. Dus die zijn gebaseerd op een 1.6 benzine, turbobenzine. En die hebben een totaal vermogen van 180 of 225 pk. Naar keuze. Ja. Dus voilà, al bij al een redelijk beperkt aanbod. Hè. In afwachting van dan de volledige elektrische versie die er ook nog komt. Ja, inderdaad. De volledige elektrische versie die komt in 2023. Die gaat dezelfde eigenschappen hebben als de elektrische 308. Ja. Die recent is voorgesteld. En, maar dus, ja, OPC-versies of zo, dat bestaat natuurlijk niet meer. Ja. Dat is verleden tijd. Ja, voor de topversie van de plug-in hybride hebben ze wel het GSE-logo terug uit de kast gehaald. Ja, inderdaad. Dus, ja. Ja, een teken destijds. Hè. Ja. Ja, het interieur is eigenlijk even origineel van design als de buitenkant. Als je zo het ontwerp van de middenconsole bekijkt en zo. En, wat natuurlijk vooral opvalt, de Pure Panel, denk ik dat ze het noemen bij Opel. Ja, inderdaad. Mooie naam voor wat natuurlijk gewoon niet meer is dan eigenlijk twee schermen. Twee rechthoekige schermen van 10 duim in een zwarte plastic omkasting eigenlijk. Hè. Ja. Nu, het moet gezegd, het ziet er een stuk flitsender uit dan de Opel-interieurs van weleer, van de vorige generaties. Ja. Dus op dat vlak zetten ze wel degelijk een stap vooruit. Ik denk dat ze wel echt oprecht in de schot van Stellantis meer creatieve mogelijkheden hebben dan ze vroeger in het GM-keurslijf kregen. Ja, dat zou best wel eens kunnen. Ja, dat merk je wel aan de vormgeving van de producten. Nu vind ik wel, je merkt ook wel, de vormgeving is wel leuk, maar de kwaliteit van de materialen is wel niet altijd even hoogwaardig. Ja, dat heel heb veel ook gemerkt. Hard glimmend, kwetsbaar plastic. Ja, ja. Op plekken die eigenlijk toch wel echt binnen handbereik liggen, hier ook bovenop het stuur, gewoon hard plastic, eigenlijk vlakbij waar je duimen liggen. Ja. Dat zijn toch niet de meest... Ja, en de pianolak in dit geval op de middenconsole is ook wel een beetje gevoelig voor vingerafdrukken. Dus ja, inderdaad, dat is altijd met die glimmende zwarte kunststof, dat ziet er zeer blits uit in de cataloog, maar dat is altijd bijzonder kwetsbaar. Hè? Ja. Dus we hadden het over het Pure Panel. Wat dat wel positief is, is dat er nog aparte knoppen zijn, fysieke knoppen, ja. Voor verschillende functies. Ja, op dat vlak gaat Opel niet mee met de trend van echt alle knoppen te verwijderen, wat dat vaak gewoon de goedkoopste oplossing is. Mm-hmm. Alle knoppen verwijderen en alles in het aanraakscherm te steken, maar ze houden nog wel wat knoppen voor de airco bijvoorbeeld over. Dus de ventilatie een standje hoger of lager zitten, dat kan je met een fysieke knop doen. Ook die voelt wel nogal goedkoop aan. Het is niet echt een solide
knop waarvan je het gevoel hebt van oké, die, ja, inderdaad. Die is gebouwd om tot het einde der tijden mee te gaan. Ook de knoppen hierboven, er zijn een paar sneltoetsen, wat dat op zich wel goed is. Daarmee kan je snel een aantal functies activeren. Maar die van stuurverwarming of stoelverwarming bijvoorbeeld, voel ook niet altijd even duidelijk. Dus soms druk je erop, maar dan geeft die geen feedback en moet je eens kijken, ah ja, nee, ik heb eigenlijk niet goed genoeg gedrukt. Ja, ja. Dus dat slorpt eigenlijk, hoewel het een gewone, duidelijke toets is, slorpt er toch nogal veel aandacht op. Dus ja. Toch wel een paar punten voor verbetering vatbaar, als je mij vraagt. Ja. Maar het scherm reageert wel goed, heb ik de indruk. Ja, het scherm reageert wel goed, absoluut. Ook daar nog een paar detailjes misschien. Ik heb er juist gemerkt dat om naar het navigatiesysteem te gaan, dat je altijd een klein omweggetje moet maken. Dus dat je er niet rechtstreeks naartoe kan. Ja, inderdaad. Dat is, maar ja, eens dat je dat weet... Ja, eens dat je dat weet, maar het is toch altijd... Het is toch onhandig dat je eigenlijk twee acties moet doen alvorens dat je je kaart voor je neus hebt. In plaats van dat je één knop moet indrukken. Ja, dat had inderdaad op het hoofdscherm mogen staan. Ja, maar, vind ik ook wel. Maar goed. Maar kom, al bij al is het geen onaangename omgeving om in te zitten, denk ik. Nee, dat is waar. Het is, met een stuk meer fantasie in elkaar gestoken. Ja. En op de achterbank een zee van ruimte? Of is dat misschien een beetje overdreven? Dat zou ik eigenlijk niet zeggen. Op zich, het is niet minder dan bij de vorige generatie, maar het is ook niet meer geworden. En door het feit wel dat de A-stijl een beetje meer naar achteren is geplaatst, ondanks de lengte van 4,37 meter, zit ik hier toch met mijn knieën tegen de rugleuning van de voorstoel. Ja, ik heb ook wel een beetje de indruk dat de voorstoelen nogal dik zijn. Dus dat misschien ook al wat plaats in beslag. Ja, voilà. Dat zijn die ergonomische stoelen. Hè? Ja, ja, ja. Die dat Opel al een jaar of 15, denk ik, aanbiedt in zijn gamma. Ja. En die nemen inderdaad, die rugleuning is iets dikker, dus die neemt nog wat extra plaats in. De auto is wel breder geworden, dus er is iets meer ruimte in de breedte. Ja, ja. Dat is dan weer positief voor de voorste inzittenden natuurlijk. Dat zij wat comfortabeler zitten. Voilà. En wat zegt dat van koffer? Voilà. Ziet er misschien niet zo groot uit, maar je hebt hier nog een extra breekvak. Het is 422 liter in totaal. Ja, ja. Dat is op zich niet slecht. Maar er is natuurlijk, voor wie meer ruimte wil, is er de brekken. Oftewel sportstoeren, die is een heel stuk langer. Die is over de 4,6 meter lang. Dus dat is echt, echt een serieuze auto geworden. Ja. De inhoud varieert wel naar gelang van de motor, geloof ik. Ja, klopt. Inderdaad. De benzineversie heeft de grootste koffer. Die van de diesel is al een stuk kleiner, meer dan 50 liter minder. Dat heeft te maken met het feit dat er een AdBlue-tank achteraan mee in zit. Ja. En de plug-in hybride, zoals altijd, is nog iets kleiner. Dat is omwille van de aanwezigheid van een batterij. Ja. Ja, dus deze Astra ziet er totaal anders uit dan zijn voorgangers. Maar rijdt hij ook anders nu dat hij op een ander platform staat? Ja, het is toch wel een fors verschil. Je voelt wel echt dat het fundamenteel over een andere auto gaat. Het is niet langer dat GM-platform. En dat was bij vorige generaties was dat soms wel nogal log. Dat had ermee te maken dat de voorbouw van die Astra's werd ook gedeeld met de Zafira, wat dan al een redelijk grote monovolume was. Mm-hmm. Waardoor dat die eigenlijk nogal berekend waren op een beetje overbegroot waren, zal ik maar zeggen. Ja. Het Franse EMP2-platform is een stuk lichter. Ja. Voelt ook zo aan, voelt ook een stuk lichtvoetiger aan. Maakt ook meer gebruik van aluminium, geloof ik. Hè. Ik dacht het wel, hè. Ja. Ja. En dus ja, het is een wereld van verschil. Nu, het is ook niet zo dat het echt volledig zoals een Peugeot 308 rijdt. Het is wel hetzelfde fundament natuurlijk. Er zijn toch wel wat nuances. Ik denk dat de Duitsers hebben hun afstelling iets harder gemaakt, iets minder filtering. Mm-hmm. Wellicht wat de koper ook verwacht van een Duitse auto, dus ik kom daar aan te beantwoorden. En het stuur centreert iets sterker. Ah ja. Het is trouwens een stuur van een normaal formaat, dus het is niet het kleine stuurtje zoals dat we in de 308 zien. Ja, inderdaad. Bij de 308 is het een klein stuur. En kijk je eigenlijk over het stuur heen naar de tellers of het schermpje, is dat tegenwoordig natuurlijk. Bij de Astra is dat een groter stuur en kijk je er doorheen. Maar ik heb het gevoel eigenlijk dat het maakt het een beetje moeilijk om een rijhouding te vinden. Het is een beetje gekunsteld, het stuur staat iets te laag. Ah ja, oké.
Dus ja, het kwestie van gewinning misschien, maar toen ik er net een stuurpositie wou zoeken, dan vond ik zo niet meteen iets wat dat op natuurlijke wijze in de hand leek te vallen. Ja, ja. Ja, en de motor is ook nieuw voor de Astra. Dat is de 1.2 PureTech, zoals die bij de PSA-merken heet. Ja. Dus een 3-cylinder, ja. In dit geval dan toch. Inderdaad, dus geen General Motors motoren meer, maar Franse 1.2 benzine in dit geval. Ja, een motor die we al kennen uit tientallen modellen, denk ik. Hè. Die gaat al verschillende jaren mee. Ja. Ik vind die altijd wel een goed compromis tussen verbruik en prestaties geven. Je kan hier redelijk lage toeren rijden, want daar heeft hij eigenlijk al genoeg koppel. En daardoor kan je die ook redelijk zuinig gebruiken. Dus ik zou dat wel een efficiënte motor noemen. Nu natuurlijk, het is een 3-cylinder. Je hoort die roffel altijd wel een beetje. Dat is het karakteristiek geluid. Ja, ja. En ik vind dat het in dit model wel nogal opvalt eigenlijk. Ja, ja. Vanaf dat je over de 3000 toeren komt, is het echt wel, dringt het redelijk luid door in het interieur. Ja, en die chicere verpakking, heeft dat dan ook een invloed op het prijskaartje of valt dat wel mee? Zeker, ja, best wel, maar dat geldt natuurlijk voor alle auto's van vandaag de dag. De tijd dat je een auto als deze voor minder dan 25.000 euro had, blijkt dus wel degelijk voorbij te zijn sinds dit jaar. Hier is de basisprijs 27.250 euro, catalogusprijs. En dan hebben we het over die 1.2 turbo met 110 pk. Ja. Manuele versnellingsbak, de brakeversie, die is ongeveer in alle gevallen 1500 euro duurder. Wat dan wel dus meevalt qua meerprijs. Ja, dan krijg je natuurlijk wel serieus wat extra staal voor in de plaats. Hè. Nu, als we naar de plug-in hybride versies gaan, dan zitten we direct op een ander prijs. Dan zitten we voorbij de 35.000 euro. Ja. Dus dat is een ander prijskaartje, maar dat zijn dan vaak bedrijfswagens, dus dat is een andere financiële constructie. Ja. En over de elektrische versie zullen we het dan maar niet hebben, waarschijnlijk. Nee. Daar is in ieder geval nog niks over bekend. Nee, voilà. Ik denk dat je daar wel op een 40.000 euro zal moeten rekenen. Ja. En Hans, wat is zo de algemene conclusie over deze trendy Opel? Goh, op zich is de Astra net dezelfde als zijn voorgangers. Het is een middenklasse auto, middenklasse model. En de grootste sterkte is dat hij gewoon veel waar biedt voor zijn geld. Dat was de Astra altijd al en dat is hij nog altijd, ook nu het eigenlijk een Franse auto is. Wat wel opvallend is, wat dat vroeger zo een beetje een zwak punt was, is nu een sterk punt, namelijk dat gebrek aan uitstraling. Het is nu echt een auto die mag gezien worden. Hè. Ja. Neemt niet weg dat er wel een paar punten voor verbetering vatbaar zijn, vooral van binnen. Ja. Zit er aan het achterin, is eigenlijk iets te weinig. En ook de afwerking van het interieur zou eigenlijk, het ziet er goed uit, maar het zou eigenlijk iets beter kunnen. Ja, ja. Dat hebben we er straks wel gezien. Daar waren we het inderdaad over eens. Ja, inderdaad. Maar op zich wel opvallend. Het is eigenlijk een Peugeot 308, maar het is totaal geen kloon ervan. Het is echt een auto met een eigen gezicht. En dat is hetgeen wat we kunnen onthouden, denk ik, van de nieuwe Astra. Vond je deze video interessant? Volg dan zeker ons YouTube-kanaal. En vergeet ook niet onze Facebook- en Instagram-pagina te liken. Tot de volgende keer.